Goedendag geliefden, God zegen. Ik groet u in de naam van onze Heer Jezus Christus. Het is een voorrecht om weer bij u te zijn en dat we samen mogen kijken naar een heel belangrijk onderwerp voor de christenen. We willen in deze komende weken kijken naar opwekkingen in de geschiedenis van de kerk. Wij kijken vandaag eerst naar opwekkingen in de 18e eeuw. Dus in de periode van 1700 zijn er een aantal opwekkingen geweest. En we willen vandaag naar enkele kijken. En je vraagt zich af, wat is een opwekking? In het kort kunnen we zeggen, een opwekking is een bijzondere beweging van de Heilige Geest die een opleving teweeg brengt. En dat kan zijn in het leven van een individu, dus een enkeling, één persoon. Het kan zijn in een plaatselijke gemeente. Het kan zijn een denominatie. Maar het kan ook nationaal zijn, een heel land. En het kan ook een heel continent zijn. En sommige opwekkingen hebben een wereldwijde effect gehad. Dus als we praten over opwekking, dan denken we aan een bijzonder, een buitengewoon werk van de Heilige Geest in een bepaalde tijd, in een bepaalde periode. Als wij denken aan de 18e eeuw, daar hebben we gekozen als titel voor de lezing vandaag, Opwekkingen in de 18e eeuw, en met als subtitel, Gij zult mijn getuigen zijn. En daar zullen we met elkaar over hebben. Maar voordat we dat doen, willen we eerst een beetje naar de achtergrond kijken. Van hoe was de situatie in die tijd en waarom was het nodig dat er een opwekking zou komen. Als we denken aan de kerkgeschiedenis, dan zijn er een paar mensen geweest die, we noemen ze de voorlopers van de bijzondere opwekking van de 16e eeuw, van Maarten Luther, de kerkhervorming. En dat waren mensen als Petrus Waldo, zij worden de Waldensen genoemd. En we denken aan mensen als John Wycliffe in de 14e eeuw en dan Johannes Hus in de 14e en 15e eeuw. Nou, deze mensen die traden op in een tijd toen er in de kerk een geestelijke lauwheid was. En dat bereikte een hoogtepunt in de 16e eeuw, in de tijd van Maarten Luther. Maarten Luther was de persoon die door God werd gebruikt in de 16e eeuw om een kerkhervorming, een verandering, een grote verandering in de kerk tot stand te brengen. Hij was een katholieke priester. Na een tijd van worstelingen in zijn eigen geestelijk leven vond hij vrede met God in zijn ziel. Door het lezen van de Bijbel, het woord van God. Hij wordt gegrepen door de kracht van het evangelie toen hij de brief aan de Romeinen las. Luther vond na zijn geestelijke ontwaak de toestand van de kerk in zijn dagen erg triest. De kerk richtte zich vooral op het maken van geld in die tijd. Er werd dan daarvoor, werden er wat genoemd werd, aflaatbriefjes verkocht. En een aflaatbrief was dan een bewijs van vergeving van zonde, waardoor je dan zeker wist van je plaats in de hemel. Er was één persoon in het bijzonder die dan heel veel deed met zijn aflaatbriefjes en dat was een zekere Johann Tetzel. En hij bood de mensen dan aflaatbriefjes aan. Ze mochten kopen voor zichzelf, maar ook voor familieleden die al overleden waren. En die dan volgens hem, en volgens de leer van de kerk toen, die dan eigenlijk in de plaats van pijniging waren. In het vagevuur werd er genoemd. En die waren in de plaats van pijniging. En om dan daaruit te komen moest dan een familielid een aflaatbrief kopen. En als die persoon had gekocht, dan zou de familie die daar in het vagevuur was eruit komen en gelijk de hemel binnenspringen. En natuurlijk was dat een probleem in de kerk. De geestelijke toestand was verschrikkelijk. En in die tijd trad dan Maarten Luther op
En er kwam een reformatie, een hervorming in de kerk. En dat was dan de tijd van Luther. De hervormers bereikten het gewone volk in vele Europese landen met de boodschap van het evangelie. De hervorming van de kerk was een heel duidelijke geestelijke opwekking. Maar net zoals alle mooi werk dat God doet, komt er daarna strijd. En in dit geval begon er ook strijd onder de hervormers. De hervormers legden zich heel sterk toe op de leer. Van wat geloven we, wat is de zuivere leer. En onderling begonnen er dan meningsverschillen te komen, twisten. En daardoor zijn er ook uit die beweging verschillende denominaties ontstaan. Zwingli bijvoorbeeld, de hervormer in Zwitserland, die vond dat bijbellezing, gebed en prediking voldoende waren bij de eredienst. Dus bijbellezen, gebed en preken, dat is alles bij een dienst. Anders dan Luther in Duitsland, die vond dat gemeentezang en orgelspel wel nodig waren. Maar Zwingli vond die dingen niet nodig. Je hoeft als gemeente niet te zingen en er was ook helemaal geen orgel nodig in de dienst. Anderen vonden dat de hervorming van Luther niet ver genoeg was gegaan. Zij hadden bijvoorbeeld moeite met de doop van kinderen, de kinderdoop. En zij lieten zich als volwassenen dopen. Deze mensen werden de Anabaptisten genoemd. Zij waren dan de wederdopers. En die kwamen tot de vernieuwde inzichten door het bestuderen van het boek van Handelingen. De strijd ging zelfs zo ver dat op een gegeven moment een van de Anabaptisten werd gedood vanwege het feit dat hij propageerde of dat hij verkondigde dat gelovigen door onderdompeling gedoopt moesten worden. En hij werd veroordeeld om dan ook dood te gaan. En de manier waarop hij gedood werd was, ze zeiden van je wilt toch gedoopt worden, je wilt onderdompeld worden. En hij werd gedrukt onder water totdat hij het leven gaf. De reformatoren, de beweging van Luther en anderen, die legden de nadruk op het herstellen van de gezonde leer in de kerk. En we merkten dat ze zo druk bezig waren met de kerk en met zichzelf, dat ze geen aandacht hadden van wat er buiten de kerk gebeurde. Er was geen aandacht voor wereldwijde zending. Sommige van die mensen die zeiden zelfs dat de grote opdracht van Mattheüs 28, waar de Heer zegt dat de discipelen de wereld in moesten gaan en alle volken tot discipelen van de Heer maken. Sommige van die reformatoren die zeiden van die opdracht is niet meer nodig. Het is vervuld in de tijd van de apostelen, dus we hoeven dat niet meer te doen. Al met al, het werk dat begonnen is in die tijd, het bijzondere werk dat God gedaan had, blijkt dus dat de mensen op een gegeven moment dat allemaal hadden losgelaten en ze zijn hun eigen weg opgegaan. En dat brengt ons dus naar de tijd van de 18e eeuw. En dat is dan de jaren 1700. Aan het begin van de 18e eeuw begon het zendingsbewustzijn onder de protestanten toe te nemen. Zo werden dan de mensen van de Luther en anderen genoemd, want zij protesteerden tegen dingen in de kerk. Zij werden dan protestanten genoemd. En we krijgen dan een groep van gelovigen, die werden pietisten genoemd, pietisten. Deze mensen, die beweging benadrukte de noodzaak van oprechte bekering, want er waren mensen in de kerk en ze gingen maar naar de kerk, ze volgden de dingen, ze deden maar hun dingen, maar zij waren niet echt bekeerd. En zij legden de nadruk op oprechte bekering van de gelovigen en hun geestelijken, dus de pietisten dus. Van de gelovigen en hun geestelijken moesten bekeerd zijn. En dat moest duidelijk blijken in een nieuw leven, gekenmerkt door bijbelstudie en een ijver voor zending en gebed. Je zou het zo kunnen zeggen. De hervormers die legden een sterke nadruk op het werk van Christus voor de christenen. Christus is gestorven voor ons. Hij is zijn leven gegeven voor ons.
Maar de pietisten die kijken naar het werk van Christus in de gelovigen. Het kan niet zo zijn dat we zeggen, Christus heeft het werk gedaan, maar dat er in ons eigen leven er niets gebeurde. Die pietisten, deze groep die de beweging begon, die begonnen te bidden en ze richtten eigenlijk ook een eigen opleidingsinstituut op, waar hun geestelijke opgeleid konden worden. En op 10-jarige leeftijd werd een jongen daar naartoe gebracht naar hun opleidingsinstituut in Duitsland, in Halle, een zekere von Zinzendorf. En von Zinzendorf kreeg zijn opvoeding daar bij de pietisten en hij leerde van zijn leraar, en hij had een persoonlijke leraar, Ebeling, en die leerde hem over Jezus en de leer over de wonden van Jezus. Iets dat een geweldige invloed zou hebben op Zinzendorf en de rest van zijn leven. En die invloed zouden wij ook merken hier in Suriname. Iemand heeft nog gezegd van dat God een bijzonder werk zou doen door deze jongeman, door dit kind, Zinzendorf. En dan komen we in het jaar 1722. En daar waren een groep gelovigen die vertrokken en die kwamen wonen op het landgoed van graaf von Zinzendorf. Hij was toen jong, Zinzendorf was ongeveer 22 jaar oud toen die mensen daar kwamen wonen bij hem. Hij ging studeren, hebben we al gezien, en hij ging op een gegeven moment de politiek in. Hij werd later geordend in de Lutherse kerk, maar hij was een duidelijke volgeling van het pietisme. Hij werd later zelfs gewijd tot bisschop. Maar goed, we kijken dan naar die gelovigen die dan bij hem kwamen wonen daar op zijn erfgoed, op zijn plaats, dus zijn terrein daar. Deze mensen kwamen vanuit verschillende achtergronden. En er waren heel veel problemen. Ze waren gelovigen, maar ze hadden verschillende achtergronden en er waren problemen. Iemand uit hun tijd zei het volgende, ik citeer. Tussen hen bestonden er op sommige leerstellige punten verschillen in zienswijze, die aanleiding gaven tot hevige discussies, om het zacht uit te drukken, die helaas de vrede en harmonie van de gemeenschap verstoorden. Tot zover het citaat. Een andere die gaf het nog duidelijker. Hij zei, er was oorlog in het kamp. Aan de ene kant noemde Christian David dominee Rotte een bekrompen kerkmens. Aan de andere kant, wanneer dominee Rotte predikte, donderde hij vanuit zijn preekstoel tegen de gekke fanatici op de heuvel. Want er waren christenen die dan gingen naar de berg om te bidden en hij noemde ze die gekke fanatici. Ze zijn fanatiek. De persoon zegt verder, net zoals je had in de tijd van de Heer Jezus, de Joden aan de ene kant en de Samaritanen aan de andere kant, zo waren er ook twee kampen in Herrnhut en Berthelsdorf. Deze groep gelovigen, Gods volk, mensen van de Heer, die konden niet met elkaar leven. Helaas zien we dat nog gebeuren onder christenen vandaag. Ze zijn mensen die de Heer lief hebben, mensen die in de Heer geloven. En op een gegeven moment zitten ze dan met elkaar overhoop. Ze kunnen niet goed met elkaar optrekken. Maar de Heer deed een bijzonder werk daar. Deze verschillen werden opgelost toen de gelovigen zich in mei 1727 van hun zonde bekeerden. Dat zien we het eerste wat er gebeurde. Zij bekeerden zich van het gedrag, hun zonde, de manier waarop ze met elkaar omgingen. En dat was het begin van een opwekking. De gelovigen begonnen samen te komen voor gebed. Ze baden dan samen. De leiders van de gemeenschap brachten tijd door op de Hutberg, heet het, een heuvel bij Herrnhut, om hun ziel voor God uit te storten in gebed en zang. Deze praktijk werd voortgezet tijdens de maand augustus in 1727. Op de avond van 5 augustus baden Zinzendorf en ongeveer 12 of 14 gelovigen samen. En omstreeks middernacht
kwamen er meer gelovigen bij het gezelschap en ze baden de hele nacht door met elkaar. God deed een bijzonder werk. Deze gelovigen zochten elkaar op en ze zochten samen Gods aangezicht. Een paar dagen later, dat was op 10 augustus, gebeurde er iets buitengewoons. U weet nog, ik sprak over dominee Rotte, die daar predikte tegen de mensen en tekeer ging daar tegen die fanatici. Tijdens de samenkomst werd hij op een buitengewone manier geraakt door de Heilige Geest. Iemand zei het volgende van wat er gebeurde. Hij wierp zich op zijn knieën voor God. En de hele samenkomst wierp zich met hem neer onder dezelfde emoties. Zij begonnen ononderbroken te zingen en te bidden, wenen en smeken. Tot middernacht ging de dienst door. Alle harten werden verenigd. Alle meningsverschillen werden weggenomen. Degenen onder de gemeenschap die hadden geweigerd om deel te nemen aan de algemene samenkomsten, begonnen zich te verootmoedigen. Wat een bijzonder werk van de Heilige Geest was dat. Een reactie van de Heilige Geest, van God, op de verootmoediging en bekering van deze gelovigen. 3 dagen later, op 13 augustus 1727, tijdens de viering van het avondmaal, bracht de Heilige Geest deze groep gelovigen in Herrnhut op een bijzondere manier samen. Iemand zei dat het volgende gebeurde. Zij die voorheen elkaar niet konden verdragen, vielen elkaar om de hals, beloofden elkaar hun oprechtheid. En zo kwam de hele gemeenschap terug naar Herrnhut als pasgeboren kinderen. 13 augustus 1727. Een bijzondere opwekking. Deze toegewijde gelovigen, deze groep bestond uit jongvolwassenen. En ze begonnen toen een gebedswacht, een gebedsketen van 24 uur continu bidden, die meer dan 100 jaar plaatsvond. Toen het gebedsketen voor het eerst op 26 augustus begon, waren er 24 broeders en 24 zusters samen, om zo de Heer te zoeken in gebed. Die opwekking trof ook de kinderen, dus niet alleen de volwassenen en de jongeren. Ook de kinderen werden op een bijzondere manier geraakt in deze opwekking. 2 meisjes van 11 jaar, die als eerste tot de Heer kwamen, baden vurig tot de Heer voor de redding, het behoud van de andere kinderen in de gemeenschap. En naarmate er meer jongens en meisjes tot de Heer kwamen, brachten deze kinderen urenlang door in voorbeden in de tegenwoordigheid van de Heer. Op 18 augustus van datzelfde jaar, nog steeds 1727, hadden de meisjes een bidstond die de hele nacht duurde. Ik zei eerder dat later, toen de gebedswacht begonnen was, waren er 24 zusters en 7 van deze zusters waren deze meisjes van deze eerste gebedsgroep. In latere jaren werden veel van deze kinderen zendelingen in dienst van de Heer. Deze beweging van God onder kinderen, onder jongeren, had een geweldige invloed op wat er gebeurde in de wereld in die tijd. Toen bijvoorbeeld Nietsman, een van de zendelingen, ging, was hij begin 30. Dober, Leonard Dober, was 20 jaar toen de Heer hem riep om in zijn werk te gaan. Matthias, die later naar Groenland ging, was 19 jaar oud toen hij ging. Een van de jonge mannen die leiders werd in de groep, als ouderling werd aangesteld over de jongens, was 17 jaar oud.
En dit is iets wat je merkt van, het kan niet een werk van mensen zijn geweest. We kunnen dat niet even organiseren. Dat kinderen zo door God gedreven worden, zo een passie hebben om God te zoeken in gebed. Jonge mensen alles loslaten om de wereld in te gaan. Om anderen te vertellen over de heiland. Deze jonge mensen, deze kinderen, deze jongvolwassenen, die werden door de Heere genomen in zijn dienst. Zij noemen zichzelf of zagen zichzelf als mensen in dienst van het lam van God. Hun zendelingen trokken naar alle delen van de wereld om het evangelie van het lam, de Heer Jezus Christus, te prediken. In augustus 1732 kwamen Leonard Dober, hij was een pottenbakker, en David Nietsman, een timmerman, de eerste 2 zendelingen van de broedergemeente aan in het Caribisch gebied. En wel op het Deense eiland Sint Thomas. Daarnaast volgden meerdere, duizenden slaven en inheemse in het Caribisch gebied en de Guyanas kwamen door de dienst van de hernutters tot geloof in Jezus Christus. Hetzelfde geldt voor andere werelddelen. Afrika, Noord- en Zuid-Amerika, maar ook het Verre Oosten. Maar de groep was niet alleen geïnteresseerd in de rest van de wereld. Ze begonnen ook boodschappers uit te zenden naar Europa, om met hen te delen wat God in hun midden had gedaan. Om met hen te delen de liefde van Christus. Onder moeilijke omstandigheden leerden deze jonge mannen en vrouwen de talen van de mensen waar ze naartoe gingen. Zij leerden daarna de mensen lezen en schrijven. Ze vertalen de Bijbel in lokale talen, waardoor de mensen het woord van God in hun eigen taal konden lezen en konden horen. Zij boden medische zorg en leerden veel van hun bekeerlingen een beroep. En deze mensen, ze waren geen universitaire of seminariegeschoolde geestelijken, maar eenvoudige gelovigen die hun beroep gebruikten om in hun levensonderhoud te voorzien. En onder dat werk met anderen delen de liefde van Christus. Terwijl zij hun brood verdienden, deelden zij de liefde van Christus met hun klanten. Sommigen van hen accepteerden zelfs vrijwillig slavernij om Christus met tot slaafgemaakten te kunnen delen. Ze waren op zoek naar eerstelingen onder de verschillende bevolkingsgroepen voor het lam. Geliefde, vele van deze dienaren van het lam stierven voor de zaak van hun meester. Sommigen enkele dagen nadat ze op hun zendingsveld waren aangekomen. Anderen iets langer, maar vele stierven door tropische ziekte. En wat er gebeurde, door Gods genade waren anderen al bereid om te gaan, om de plaats in te nemen van hen die hen voor zijn gegaan naar de eeuwigheid, wetende dat precies hetzelfde hen zou overkomen. De opwekking in Herrnhut heeft ervoor gezorgd dat in de volgende 28 jaar er meer dan 200 Moravische zendelingen naar meer dan 20 landen gingen om het zendingswerk te doen. Meer dan 200 zendelingen naar meer dan 20 landen. Dat is toch uniek als je kijkt naar het feit dat het jonge mensen waren. En het was niet een grote gemeenschap. Er waren meer zendelingen in Herrnhut, zou je kunnen zeggen, dan dat er mensen waren die banken vulden in een kerk. Vaak werkten ze jarenlang zonder maar 1 bekeerling te zien. Ik zei al dat sommigen door de Heer thuis werden gehaald, nog voordat zij het werk begonnen. Anderen, terwijl ze bezig waren, gingen zij de eeuwigheid hun Heer tegemoet.
Sommige van hun bekeerlingen werden echter de drijvende kracht achter het zendingswerk. Die mochten het evangelie brengen naar anderen en andere leden tot Christus. Ook hier in Suriname mochten wij iets meemaken van die opwekking van Herrnhut. Want in 1735 kwamen de zendelingen van Herrnhut ook aan in Suriname. En dit jaar is het eigenlijk een bigiari. Ja, ze kwamen in 1735, we zijn nu in 2020, dus het is een bigiari. En daar moeten we aan denken. Hoe velen hier zijn gekomen en het leven hebben gegeven, maar die ook het evangelie hebben gedeeld met de tot slaaf gemaakte. Want voorheen was het niet mogelijk. De kerk die er was in Suriname in die tijd stond het niet toe om de tot slaaf gemaakte mensen en de inheemse het evangelie te verkondigen. En onder moeilijke omstandigheden hebben de zendelingen van Herrnhut, de Moravische zendelingen, ons beter bekend als de EBG in Suriname, hebben zij het evangelie van de Heer gedeeld. De christelijke kerk heeft veel te danken aan deze pioniers van het evangelie uit de 18e eeuw. Ze werden door God gebruikt om het evangelie aan de wereld te verkondigen. Hun leven, hun getuigenissen, hun zendingsverhalen en verslagen hebben velen in Europa geraakt om hen bewust te maken van de grote opdracht die de Heer aan zijn kerk had gegeven. In de tijd toen de kerk in Europa ruzie maakte over welke leer de juiste is en wie heeft de juiste leer, heeft God deze groep jonge mensen geroepen en uitgezonden naar vele landen in de wereld, om daar de liefde van Christus te delen met de mensen. Een van hun bekendste bekeerlingen was John Wesley, die door God werd gebruikt om Christus te delen met duizenden in Europa en Amerika. Een andere persoon die ook werd beïnvloed door de zendingsverslagen was William Carey. William Carey wordt genoemd de vader van de moderne zending. Maar hij was beïnvloed geworden door de Herrnhuters, die ook weer op hun manier beïnvloed zijn geworden door de Pietisten. Ik citeer hier, iemand zei, de eerste grote opwekking die begon in Amerika en Groot-Brittannië in de jaren 1730, begon een paar jaar nadat de Herrnhuters op hun knieën in Duitsland bidden tot God riepen voor de verspreiding van het evangelie over de hele wereld. Het bleef niet in Duitsland. Het is doorgegaan naar andere delen van de wereld, ook in Amerika. Daar vooral begon wat men noemt de eerste grote opwekking, de First Great Awakening, waar mannen als John Wesley een belangrijke rol in hebben vervuld. Wat kunnen we leren van deze opwekking? Als we denken aan wie waren de menselijke voorbereiders, wegbereiders van deze opwekking? We kunnen zeggen de Pietisten. De Pietisten waren de menselijke wegbereiders voor de opwekking in Herrnhut. Zij waren de mensen die samenkwamen om te bidden en God te zoeken. En een nadruk te leggen op een persoonlijke relatie met de Heer. En zij waren mensen van intens gebed. Maar zij waren ook leerlingen van het woord. Je zou kunnen zeggen, de menselijke kant van de opwekking begon toen deze Pietisten een nadruk legden op de persoonlijke relatie met Christus. Dat is één, de persoonlijke relatie met Christus. En ten tweede, dat er intens gebed was. En als derde, het woord van God werd bestudeerd. De gelovigen van Herrnhut waren onderling eerst zeer verdeeld, zagen we. Dat had te maken met hun karakter en ook hun leer, hun theologie. De opwekking kwam nadat zij zich verootmoedigd hadden en hun zonde hadden beleden.
Dus we zien de voorbereiding van de zijde van de piëtisten. En we zien ook Gods werk in het leven van deze Herrnhutgelovigen. Waar er sprake was van verootmoediging en belijdenis van zonde. En we zien dat zij toen optrokken in eenheid. Als er één ding is vanuit Gods woord, waar er zo'n nadruk op wordt gelegd, is dat door de eenheid van de gelovigen de wereld zal weten dat de Vader de Zoon heeft gezonden. En dat was te zien in Herrnhut. Zij leerden het belang van een persoonlijke relatie met de Heer, maar ook intens bidden hadden ze geleerd van de piëtisten. En dat hebben ze naar een grotere hoogte gebracht door zelfs eenmaal 24 uur te bidden. Er was gebed elke dag, elk moment, elk uur, elke seconde van de dag werd er gebeden. Een van de vruchten van de opwekking van Herrnhut was de grote zendingsijver onder de Herrnhuters. Met andere woorden, de woorden van de Heer Jezus in Handelingen 1 vers 8. En ik citeer uit de Willibrord vertaling waar staat: maar wanneer de Heilige Geest over jullie komt, zullen jullie kracht ontvangen en mijn getuigen zijn in Jeruzalem, in heel Judea en Samaria en tot het uiteinde van de aarde. Wanneer de Geest over jullie komt, en de Heilige Geest was op een bijzondere manier gekomen over deze gelovigen in Herrnhut. En zij kregen inderdaad kracht van de Heer. En zij werden zijn getuigen. Niet alleen in Herrnhut, hun eigen Jeruzalem, als ik het zo mag zeggen. Niet alleen in hun eigen omgeving Europa, heel Judea om het zo te zeggen. Maar ze gingen tot het uiterste van de aarde. Zij gingen overal. Een andere vrucht was de buitengewone liefde voor de Heer en de toewijding aan hen. Dat was een van de vruchten die we zien uit deze opwekking. Er was liefde voor de Heer en toewijding aan hem. Deze mensen wilden niet meer voor zichzelf leven. Ze wilden leven voor hem. En waar het lam wou dat ze naartoe zouden gaan, zouden zij gaan. De eerste 2 jaar van hun zending kostte 22 doden aan de zending. 22 mensen gingen dood de eerste 2 jaar van de zending. En ondanks het feit dat ze wisten dat zij waarschijnlijk nooit meer levend terug zouden keren naar Europa, waren zij bereid te gaan waar het lam hen naartoe zou sturen. Overgave aan het lam en toewijding aan het lam. Een andere vrucht was de grote liefde voor de medemens. De zendelingen wilden de liefde van Christus, die zij hadden leren kennen, delen met mensen die die liefde niet kenden. Zij waren bereid om met hen dat te doen onder erbarmelijke omstandigheden. Geliefde, een van de vruchten van deze opwekking, daar wil ik tenslotte over hebben. En dat is in Suriname, in het binnenland van Suriname. En dat was Johannes Arabi. De zendelingen kwamen naar Suriname, de Herrnhuters in 1735. Maar het duurde tot 1765, toen zij de gelegenheid kregen om naar het boven Suriname gebied te gaan, om onder de Saramakaners het evangelie te verkondigen. En daar hebben de zendelingen van de Herrnhuters, de EBG, daar hebben ze verteld over de liefde van Christus, het lam. En zijn werk aan het kruis. En een van de mensen die geraakt werd, om het zo te zeggen, een persoonlijke opwekking heeft beleefd in het Saramakaans gebied. De eerste was Johannes Arabi. De Saramakaners kennen hem als Panto Alabi. En deze man die in aanraking was gekomen met het evangelie van Jezus Christus, die heeft toen de keuze gemaakt om zijn leven te geven aan Jezus Christus en een volgeling van hem te worden.
onder moeilijke omstandigheden. Want wat er gebeurde, Arabi nam afstand van zijn traditionele godsdienst. Niet alleen dat, maar alles wat hij had vernietigde hij. Hij had een obiatiki van hem, een stok, een wandelstok, maar dat was waarmee hij dingen deed. En hij gooide het in het vuur om te zien of zijn stok werkelijk goddelijk was zoals hij dat al die tijd had aangenomen. En het ging in vuur en vlammen. Hij nam toen een kaiman die hij gebruikte als boot. En wat ik u vertel is geen Anansitori. Maar het zijn dingen die gebeurd zijn. En hij ging en hij schoot erop. En hij maakte het dood. Tot ergernis van de mensen in zijn omgeving. En tenslotte, een van de machtige obias die hij had, de goden van de familie, heeft hij toen kapot geschoten. Maar dat deed hij omdat hij geraakt was geworden door de boodschap. Maar hij wou niet zomaar een beslissing nemen. Hij wou niet zomaar die God die blanke man hem kwam vertellen aannemen. Hij is in beraad gegaan. Hij stelde die goden van hem op de proef. Hij zei ze, als jullie werkelijk mij kunnen helpen, of zo goed zijn als die God van die blanken waarover hij mij heeft verteld, die Jezus, dan ga ik op jullie schieten en er gaat niets gebeuren. En toen hij op een gegeven moment zei, ik ga kijken of die God waarover die blanke man mij hier heeft verteld beter is dan jullie. Toen ging alles kapot. Toen vernietigde alles. En dat was voor hem duidelijk. Deze God, waarover deze man mij heeft verteld, hem moet ik dienen. En zo kwam Arabi Johannes tot geloof in Jezus Christus. Een eersteling in het binnenland van Suriname. Zijn oudere broer van hem, die kwam eerder tot geloof, een paar weken zeg maar eerder dan hem. Maar bij hem was het bijzonder. Hij was de eerste in het binnenland. Daar waar de mensen waren. En volgend jaar januari, 6 januari, wordt het 250 jaar geleden dat Arabi toen gedoopt werd. Toen hij deze beslissing had genomen om het lam te volgen. De opwekking van Herrnhut van de 18e eeuw heeft een nadruk gelegd op zending. Gij zult mijn getuige zijn. En inderdaad, de Heilige Geest heeft deze mensen gebruikt, eenvoudige mensen, zoals u en ik. En er kwam een bijzondere opwekking in Herrnhut en de wereld mocht ervan meepraten. Ik wil u vragen, als Suriname, willen wij een opwekking? Verlangen wij ook ernaar dat God ook in ons land iets gaat doen, onder ons, onder de christelijke gemeenschap? Maar willen we wel de prijs van die opwekking? Zijn we bereid om lessen te leren uit de opwekking van Herrnhut? Om met elkaar te verzoenen, om dingen die mis zijn gegaan onder ons, om die recht te trekken. Dat we ons verootmoedigen. De een denkt niet meer van zichzelf dan de andere. En dat we bereid zijn zonde te belijden aan elkaar. En dat we bereid zijn om onszelf aan God te geven. Onszelf aan Hem te wijden. Niet zozeer om iets van Hem te ontvangen of te krijgen. Maar gewoon omdat Hij het waard is dat we onszelf aan Hem overgeven. Mogen de Heer in ons land een machtige werk doen in deze dagen. Geliefde, God zegene u. En met Gods wil gaan we volgende week verder met deze serie over opwekkingen in de geschiedenis. God zegen.